Metal Pot. Yanım çok kalabalık, sesim gelmiyor, bağır. Müzik son ses, bangır bangır. Ağzı bozuk şarkılar tuttum. Assalamualaikum, welkom bij een nieuwe aflevering van Metal Pot. Vandaag Willem, wij zijn in Breda, ik weet, lange tijd geen Metal Pot, Mehmet even rust nodig. Jullie de hele dag bier sturen, rustig aan Willem. Maar Willem, wij zijn hier bij Breda bij My Occasions. Hier zo, en misschien jullie kennen die meneer. Oha, gel buraya lan. Gel. Oha, beetje ruimte maar, hij veel ruimte nodig Willem. Hij past niet op de beeld. Willem, nasılsın lan? İyiyim, sen nasılsın ya? İyiyim. Willem, jullie kennen hem nog, My Occasions, bicep papa. Bicep papa. Willem, we hebben een nieuwe overhand gehaald, omdat de andere biceps niet meer erin passen. Dit is een beetje goed nou. Dit is een beetje grotere maat, die hierin passen. Jullie zien het. Willem, wij zijn vandaag bij jouw zak, My Occasions. Ja toch? Maar wij zijn niet voor jou gekomen. Vandaag niet voor mij. Sorry. Vorige keer was voor jou. Ja. Maar jij wil deze gedaan, dus eigenlijk ook op camera is voor hem. Maar je weet, het is geen. Willem, hij weet het wel. Maar wij zijn, oha, wie is dat? Salam alaikum broeder. Alaikum salam. Oha. Mashallah, jij mooi. Salam alaikum Mehmet abi. Mashallah. Hoe gaat het dan? Goed abi met jou? Maar gaat goed hoor. Goed abi. Nog een keer. Oh, Ali, papito. Oha, Ali, nog een keer. Goed. Nog een keer, papito. Willem, hij voor hem gekomen. Ja. Ali, jouw auto? Ja. Jouw auto, Willem. Oh, hij is aardig jongen, hij laat de boot gaan rijden, mashallah. YouTube money is lekker. YouTube money lekker. Hij zegt YouTube money lekker. Tamam, vandaag. Wij gaan Ali, hij probeert altijd Nederlands te praten. Die boot hem altijd gekke zinnen laten zeggen, Willem. Vandaag, wij gaan van hem Nederlander maken. Hij komt met Nederlander paspoort uit deze garage, Willem, vandaag. Wij gaan hem de Nederlandse test geven. Willem, met hier al jarenlang, ik heb hem tips gegeven. Daarom alles komt goed met jou, Ali, papito. Ja, goed met Zeg maar, alles komt goed. Alles goed. Stoute meisjes. Stoute meisjes. Oh, stoute dames. Stoute dames. Jullie niet kijken, laat weg kijken. Vrouw kijken, Fatma kijken. Kel Horeya. Cameraman, ja meneer. Tamam. Willem, voor Nederlander, veiligheid nummer 1. Veiligheid is super belangrijk. Daarom ik voor jou veiligheid. Jij deze aandoen? Ja. Ja? Dan moet je niet sturen, hè? En niet jou terugsturen hoor. Met ook veiligheid aandoen. Mashallah. Is niet van veiligheid man, Willem. Deze van veiligheid. Jij laat zien, jij Nederlander, jij geeft om de veiligheid, Willem. Mashallah, hij doet gelijk dicht. Goeie jongen. Wat is die dingen? Hamam zo. Tjabuklen! Willem, we moeten ook iets doen voor Nederland. Ja. Jij kunt deze? Ja. Beetje zo doen, zo. Zo. Ja. Jij doet? Ja. Jij doet? Ja. Niet jij slaan, hè? Nee. Anders jou terugsturen. Oha! Hij Nederland, omgekeerd, maar geen probleem. Nu wij kunnen echt beginnen aan de test, Willem. Hebben daar één bordje, even wachten. Willem, jij Nederlandse vlag verven. Okay. Jij verven, hè? Ja. Niet rommel maken. Nee. Anders mij op deze bicep je al één klap geven, hè? Ja. Deze krijgen. Nu. Willem, zakken lang. Jij Nederlandse vlag, jij weet hoe jij moet verven, Nederlandse vlag? Ja. Oké, tamam. Eerste test, jij moet maken. Willem, jij scheet je gelaten? Ja. Heb jij gelukt? Nee. Hier hoor je. Iets zoeken man. Verven lang. Net als die Polen. Jij kent de Polen? Ja. Wil je ook Nederlands leren? Je moet leren verven. Jij maakt een Nederlands vlag. Iets zoeken met dat? Verven. Willem, is dat Nederlands vlag? Jij tegen de Zorro-logo, Willem. Vlaggen. Deze? Ja. Deze? Ja. Jij die vlag. Dat moet hij ook een beetje uitleggen. Hij past hier niet komen. Hij gaat nu wel een beetje Nederlands begrijpen. Rood boven, wit in het midden. Oh, die wit was strikvraag. Ik dacht hij gaat misschien vragen waar is wit, maar hij weet de wit hier. Blauw. Mashallah, jij geslaagd. Jij goed gedaan eerste. Oh, mashallah, hij goed gedaan. Wat dan? Ik vind hem maar weer. Zon is fel hè in deze kamer. Ja, veel zon bro. Oha, dure bril worden. Wat voor merk is dat? Voilà bro, ik denk, moet je even goed kijken. Welke merk is die? Deze staat... Wat staat daar? Ik zie daar LV. Wat is dat lang? Lanvent. Wat is dat? Louis Vuitton. Oh, Louis Vuitton. Mashallah. Wat dan? Vind hem maar weer. Hoeveel para heb jij? Bro, ik heb iets op zak, moet ik laten zien? Hoeveel is dat lang? Dat is niet veel. Ik heb ook wat op zak. Laten zien, kijk, gaan we hier meer hebben? Wedstrijdje? Kom. We winnen, krijgen alles. Oké. Oh,
alles. Je weet. Dit. Dat je. Mashallah, jullie zijn. Mehmet wordt ook uitbetaald vandaag. Mashallah. Hier Olim, je mag deze hebben. Bro, deze ook zijn wel. Alsjeblieft. Je kan het niet gebruiken. Maar Olim, hoe ben jij Ali Papito tegengekomen dan? Voilà bro, ik was in mijn winkel. Toen zag ik een jongen tegenover mijn winkel staan. Ik keek hem zo aan, ik dacht, wat is met deze mannetje aan de hand? Hij staat gewoon aan de Hij overkant. stond gewoon tegenover de winkel, had wel gescheurde kleren en zo aan. Je weet toch, dan, mijn hart, ik dacht van, dit kan niet. Jij zegt tegen hem, Gary, kom. Ja, toen mijn moeder had eten gemaakt, ik zei tegen mij... Oh, jij gelijk meegenomen naar huis? Ja, hij kwam gelijk uit de winkel. Ik zei, kom, we gaan samen eten, hadden we ons eten gedeeld daar. Oh, Toen begon ik met hem te praten, hij zei, ik ben Koerd. Ik dacht eerst dat hij Arabisch was of zo. oh jullie spreken zelf de taal? Ja, ja, hij is Syrische Koerd, ik ben Turkse Koerd. Dus hij ging tegen mij Koerdisch praten, ik zeg, broer, hij zegt, ja, ik ben hier pas gekomen. Ik heb hier geen familie, helemaal niks. Hoe ben je hier gekomen lopend? Nee, hij heeft echt een moeilijke rit gemaakt. Hoe dan? Hij is van Griekenland. Onder een vrachtauto, hij is zo vasthouden. Ja, hij is echt in een vrachtwagen. Hij is van Turkije naar Griekenland met de boot. En van Griekenland naar Italië is hij in een vrachtwagen verstopt. Olim, hij 10 keer beter dan James Bond, Olim. Hij doet die dingen echt, Olim. Olim, wacht, laat hij even lang. Ali, Ja. jij eerste test, jij hebt goed gedaan, Olim. Ja, goed gedaan. Nu tweede test, Ja. is taaltest. Ja. Ik zeg een zin, jij zegt een na. Ja. Net zoals buiten, Ja. buiten laat hij al vieze dingen zeggen op buiten, Olim. Jij hebt vieze dingen laten zeggen, hè? Wij net te zien, Nederlandse zinnen. Ik zeg een, jij zegt een na. Tamam? Ja, tamam. Oké. Oké, Olim. Mag ik Mag ik een een uitkering uitkering aanvragen? aanvragen? Mashallah. Mashallah, Nu in Allah, één ja. zin. Mag ik een uitkering aanvragen? Ik ben echt kunnen Arun met vragen. Nee, Olim, nog een keer. Olim. Olim, nog een keer. Nog een keer. Nog een keer. Jij- Olim, wacht een beetje. Rustig. Rustig, Olim. Mashallah, geen rustig. Mag ik een Mag ik een uitkering vragen? uitkering vragen? Mashallah, Mashallah. geen idee, geen idee. Oké, tamam. Volgende zin. Ja. Goedemiddag, meneer. Goedemiddag meneer. Mag ik Mag ik? een blokje kaas? Ik ben collega kaas. Wat is dat een blokje kaas dan? Een blokje kaas. Ik ben kaas. Blokje Blokje kaas. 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 Oh. Mashallah. Mag ik één blokje kaas? Bij collega kaas. Alleen bijna. Bijna, Nog niet bijna, helemaal, bijna. 2 halen, 2 halen 1 biet halen. en betalen. Olim, je kan het die in één keer zeggen, man. Mashallah, je zegt het die in één keer. 2 halen, 1 biet halen. Je net Hollander, man. Mashallah, mashallah. Olim, jij hebt geslaagd voor die tweede test. Ja. Mashallah, je hebt goed gedaan, je hebt goed gedaan, Olim. Ja. Top. Top. Lach, Olim. Laat het handen zien. Duimpje, Olim, zie. Maar Olim, wat is nu met hem? Hebben hij nu paspoort? Wat hebben hij? Nee, hij krijgt om de 3 maanden krijgt hij een stempel. Hij moet om 3 maanden moet hij naar de gemeente en dan krijgt hij zo'n stempel en dan mag hij Op weer. zijn hoofd. Want deze is echt hier, hij hier geboren, hij hier blijven. Ja, maar dat is moeilijk. Maar door die bekendheid is het ook een beetje moeilijk geworden voor hem. Daarom zijn we ook gestopt met YouTube. Wallah, je niet meer YouTube? Ja, misschien als hij later een vergunning of zo krijgt, gaan we weer verder. Maar Olim, wij moeten wat doen dan. Ja. Wat kunnen wij doen om al die dingen te krijgen? Misschien iedereen bericht sturen naar de overheid. Iedereen moet tekenen broer voor hem, dan... Tekenen. Ja, inshallah. Inshallah, wij petitie opmaken, handtekeningen verzamelen, wij allemaal voor Ali Papito handtekeningen. Als jullie dat een goede idee vinden, laten weten in de reacties. Blauw duimpje mogen doen. Wij echt doen, Olim. Wij niet alleen praten, wij ook doen, hè. Jullie alleen praten daar achter die beeldscherm. Wij echt komen naar jouw beeldscherm op jouw kapot slaan. Wat een beetje hebben we Nee, wat? Olim, zus man. Niet kijken dan. Oké. Niet kijken. Oké. Oké, Olim. Laat me een rondje lopen. Olim, wacht even. Jij luistert maken voor mij? Ja. Moet eerst draaien 3 keer, hè? Olim, rustig, cameraman lan. Oha, wil je uitleggen? Olim, in die piñata, piñata Mexicaan. Ja. Die niet Nederland, maar Olim daarin zitten Nederlandse dingen. Alle Nederlanders die eten Olim. Oké. Jij moet dit kapot slaan. Maar eerst jij weet je draaien. Draaien, waai. Olim, waai. Waai, draai nog meer, Olim. Draai sneller, Olim. Ja, die kennen we dan. Olim, jij krijgt deze stok. Wacht, niet gelijk slaan, Olim. Oké. Weet je, jouw student. Olim, als ik zeg jij mag slaan, dan jij slaan, Olim. Oké. Olim, oké. Wow. Ja, doe maar. Doe maar, silangan. Olim, weet je wat jij gaat doen? Kijk maar, ja. Als iemand kijkt, honkbalteam. Kopen Ali, Olim. Kopen Ali, hij jullie allemaal kapot slaan. Hij die bal terugslaan naar Syrië, Olim. Wat is hier? Olim. Drop, man. Ja.
Jij vindt het lekker? Mashallah, eet het op. Ik vind het niet lekker. Ja, lekker. Lekker? Net. Ik zeg? Ja. Willem, anders camera mensen schreeuwen, jij eet met links. Ja, vind je het lekker? Oh, een beetje. Ga er maar stoppen. Wat wil jij eigenlijk doen, Olem? Wat doe je eigenlijk voor werk, Olem? Ik kijk naar jou, ik zie mashallah, jongen. Olem, zo'n iedereen van Landfan. Ik heb 5 winkels, man. Heb jij 5 winkels? Hard werken. Het is een Turkmuseum. Ik ben Koerd. Oh, Koerd. Ja, man. Maar ook Turks. Olem, ja, Koerd. Is het Koerdisch geld? Olem. Hou maar. Hou maar, Olem. Koerd. Olem, Ali, ook een hele belangrijke test. Wilhelmus. Je kent het Nederlands Wilhelmus? Ja. Je kent die? Volkslied? Met voetballen, jij doet ze? Tamam, jij doet ze? In hand ze? Tamam. Wij samen zingen? Wilhelmus, vanaf ben ik Turks bloed, den koning Erdogan, getrouw, blijf ik toch hier in. De prinses van Turkije, zij heel mooi, çok güzel. Oh, de prinsen van Syrië heb ik altijd Mashallah, mashallah, Ali, echt Hollander, Olem. Hollander, man, mashallah. Ga weg, man. Kom weg, laat hij staan. Laat hem zitten. Olem, ga weg. Hoe krijg je die geen teken? Voilà, broer, moet je wel 2000 euro betalen. 2000 euro, Olem. Je kan 3 auto's halen bij mij op feestjes, papa. Ja, bij mij ook eens, papa, dan kan dat wel. Maar jij zegt, ik wil die geen teken. Jij Belgisch. Ja, broer, dan moet je kijken of die beschikbaar is. En als jij die kenteken hebt, niemand mag die meer doen. Dus levenslang blijft die kenteken voor jou. Wallah? Ja, wel, dat is wel Je hebt genoeg Mehmet nu? Mehmet kan. Je mag 9 letters. Maximaal 9 letters. 6 letters, Olem. Dan je kan nog Turkse vlag erbij zetten. Mashallah, nog Turkse vlag erbij zitten. Oha. Mashallah. Tamam, Batan, dankjewel, Olem. Ja, maar jij ook, Jij ja, goed ik ben zorgen erbij. voor Ali Papito. Hij is een Inshallah. Hollander geworden, hè? Ja, hij begint een beetje te leren. Oh, hij Komt begint wel een goed. beetje te leren, Olem. Waar kunnen ze jou volgen dan? Op Instagram is Botan076 en op Snapchat ook Botan076. Zeg, linkjes staan in de beschrijving. Linkjes staan in de beschrijving. Zeg ook voor Mobicep, ook linkjes in de beschrijving. En van mijn occasions papa, Mobicep, ook in de beschrijving. Zeg tegen hem, eiwitten. Eiwitten? Heug lang. Hoe gaan we? Naar Ankara, naar Ankara. Mashallah, Ali. Mashallah. Jij geslaagd voor Nederlands test, Olem. Jij krijgt Ja. verblijfsvergunning. Voor blijfsvergunning. Jij krijgt dat. Ja. Olem, jij krijgt hè? Ja. Echt hè? Ja. Jij echt Hollander hè? Olem, nee, gaantje, jij krijgt het niet. Nee. Olem, jij gewoon wachten 3 maanden, om de 3 maanden opnieuw aanvragen, Olem. Maar Olem, jij bent echt een Hollander. Daarom ga je een feestje maken, Olem. Ga je een grote feestje. Hoera! Olem! Ga je feestje! Ali, Mashallah, vond jij deze leuke aflevering om te kijken? Doe maar blauw duimpje omhoog, Olem. Vond jij deze aflevering niet leuk? Nog steeds blauw duimpje omhoog, anders Ali en ik jou kapot maken, Olem. Moppies heb jou een klap geven met die bies, heb jou kapot rijden. Wat van jou overrijden met die Audi. Maar vergeet niet te abonneren, reactie doen. Ik zie jullie weer. Tot de volgende keer. Wa alaikum salam. Stoute dames. Sylvana ging bij Denk, werd bedreigd door Ingrid en Henk. Die kwam uit de kast, Holleder die zit weer vast. Hoe de vlogs deed Biggie bij Pauw, Zero Fox vond dat niet lauw. Geertje wil steeds minder, maar zijn vrouw die zit op